Milieuminister Jacqueline Kramer, hartelijk welkom. U gaat morgen naar de milieutop, klimaattop in Kopenhagen. We kunnen het ons niet voorstellen dat het zo ernstig kan worden als de aarde 4, 5 graden gaat opwarmen. Dan kan je dus dit soort verschijnselen wel krijgen. En er was gisteren in de Tweede Kamer, waar u uw beleid verdedigde, was er toch ook wel twijfel over de vraag of dat wat u net allemaal zei, of dat eigenlijk wel klopt. Of dat niet zwaar overdreven is. We hebben een systeem van wetenschap die elkaar voortdurend beoordeelt en kritiseert. En die ook voortdurend zorgt dat de kennis up-to-date is. En met die kennis moet ik als politicus handelen. Die 300 miljoen die u geeft, die u meeneemt naar Kopenhagen, wie merkt daar wat van? Nou, de mensen in ontwikkelingslanden. Wat ik ook in de onderhandelingen altijd bepleit, is te zorgen dat het geld wat wij op tafel leggen, dat het eerlijk verdeeld wordt over de noden die er zijn. Ja. Die gelden die nu ter beschikking worden gesteld door Europa, dat zijn eigenlijk gelden voor de eerste 3 jaar. Waar het in feite om gaat over de periode daarna. Want dan moet er veel meer geld nog op tafel komen. Hoeveel? Van alle landen. We schatten in 2020 zo'n 100 miljard per jaar. Dus aan de ene kant worden er, u noemde bedragen die ik niet eens in nullen kan weergeven, uitgetrokken om dat klimaat te verbeteren. Aan de andere kant wordt er elke week in China een kolencentrale gebouwd. Wij zullen geleidelijk aan steeds meer duurzame energie gaan produceren. In de tussentijd zullen we nog gebruik maken van de fossiele brandstoffen. Laten we met jou doorgaan over waarom je hier aan tafel zit. En dat is namelijk dat er een voor jou gunstige uitspraak is gekomen vandaag. Heeft dus, ik geloof, het hoogste orgaan van de advocatuur... Ja, het hoogste tuchtcollege in Nederland. Het hoogste tuchtcollege heeft gezegd, je hoeft niet op te staan als de rechter binnenkomt. U bent advocaat. En je hoeft ook niet het hoofddeksel af te zetten. Waarom wilde u ook eigenlijk niet opstaan voor de rechter? Waarom was dat ook weer? Dat was omdat ik geloof dat de mensen allemaal gelijk zijn. Ik ga uit van een soort vorm van fundamentalistisch egalitarisme. Waarom dat hoofddeksel? Als je kijkt naar het gedrag van de heilige profeet Mohammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam, dan zie je dus dat hij... Wie? De heilige profeet Mohammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam, Mohammed. Zijn gedrag is model voor 1,2 miljard moslims. Het feit dat u hem niet kent of misschien dat het woord bij u onbekend is. Ontspan je. Ik had wel eens van Mohammed gehoord, maar niet als je er zo heel snel over door. Dat verstond ik gewoon niet. Je bent een provocateur, dat is je goed recht. Dat doe je met plezier. Maar dan, moet je ook vragen verwachten als waarom draag je een muts? Ik ben binnen de stalen kaders van de rechtsstaat gebleven. Maar het zijn politieke agitatoren als jullie die telkens blijven zeggen... Wie zijn jullie? Ja, wat denk je? De elite-racisten. Geen onafhankelijke journalist. Je hebt je eigen visies die je probeert te laten profileren en te prevaleren op andere mensen. Ja, zo hebben we nog maar 3 gasten over, want Faisal was enigszins verontwaardigd en is vertrokken. We hebben je eigenlijk gevraagd om te komen omdat je verslavingsarts bent en volgende week in Amsterdam een lezing houdt over de drankverslaving van jongeren. We gaan muziek maken, een muzikaal programma en over drugs en alcohol praten. Ja, en dat doe je met beelden van iconen voor de jeugd. Is het een beroepsziekte, verslaving bij muzikanten, bij popartiesten? Is dat het? Nou, nee. Als je nagaat dat er ook duizenden artiesten zijn die mooie dingen maken zonder deze excessen, dan is die link toch niet 1, 2, 3 te leggen. Ik wou dat ik nu eindelijk iemand tegenkwam. Die eenzaamheid is er, maar er is ook alcohol dat de ontremming en de emoties makkelijker laat gaan. Het is ook een zekere zin van spel en regie. Een percentage zit erbij. Ja. Jij was een van de mensen die dicht bij hem stond. Jij bent ook bij zijn begrafenis geweest. Was dat nog een bijzondere gebeurtenis? Heel bijzonder, heel mooi. En het eindigde Shafiaans met een feest. Bart Chabot, 20ste keer ga je deelnemen aan het... Het is een verslaving. Nationaal grote dicté. Een wildebeest, een Przewalski-paard, een casuaris. Je was er vrij goed in, eerlijk gezegd. Of je bent er vrij goed in. Nou, ik ben gemiddeld. Ik heb alleen een paar uitschieters gehad. Na gebruik
Waarom is het dicté zo populair? Het is natuurlijk inderdaad een oud-Hollands gezelschapsspel. Wat 1 keer per jaar vlak voor de oliebollen leuk is om te doen. In de 20e dicté wordt geschreven door Gerrit Komrij. Wat voor soort woorden verwacht je dat Gerrit Komrij gaat gebruiken? Gerrit heeft in de Volkskrant laten weten dat hij eigenlijk een dicté heeft gemaakt. Ook, waarin hij een trendbreuk pleegt met de voorgaande dictés. En dat dicté was gewoon rampzalig. Een opeenstapeling van vaak religieus bevlogen woorden. Maar die wij natuurlijk in het al helemaal niet kennen. Die Vlamingen misschien nog wel. Maar dat heeft dus Gerrit niet willen doen. Wordt er gespiekt? Er wordt wel gespiekt, ja. Nou, degene die echt natuurlijk daarop betrapt is de voorzitter van de FNV. Die nu ook voor de AOW natuurlijk zo... dat zal ze wel goed schrijven, AOW inmiddels. Maar, Wat was het gekste woord dat jij je kan herinneren? Nou, het gekste woord blijft natuurlijk toch wel het allereerste woord. Dat is Przewalski-paard. P-R-Z, W-A-L-S-K-I.